Ik denk dat Aruba alle kaarten in handen heeft om een Hudson Valley te worden. De eerste Hudson Valley in het Caribbean. En het kan. En wat je moet doen is natuurlijk de handen ineenslaan, gemeenschappelijk optrekken. Jullie hebben heel veel uitdagingen en heel veel kansen. En die moet je bij elkaar brengen. En waterstof kan deze kansen verbinden en oplossingen bieden voor bijvoorbeeld zeg maar de situatie van de raffinaderij. Waarbij jullie nu zeg maar, olie willen raffineren, die is natuurlijk vrij duur. Dus dat zal wat teruglopen. Aan de andere kant zou je kunnen denken aan jullie desalination plants. Die draaien nu op olie. Die olie moet je kopen. Dat is duur. Dus ook is je water duur. Als je dat met waterstof zou kunnen doen, dan kun je je eigen waterstof produceren met jullie renewable resources, zon en wind. Er is heel veel zon op Aruba, One Happy Island, en er is heel veel wind op Aruba. Dus je kunt echt in je eigen energievoorziening voorzien. Dan blik je eigenlijk die stroom in, dat wordt waterstof, en die waterstof gebruik je dan om die grote energiehoeveelheid die je nu nodig hebt voor die desalination, om die te gebruiken. Het grote voordeel daarvan is dat je je eigen energie opwekt. Die gebruik je ook zelf, dus je hoeft niks te kopen. Je hoeft geen import meer te doen van fossiele energie. Maar je maakt je eigen duurzame energie die je op je eiland houdt en die je dan voor de desalination gebruikt. En als je dan nog een stukje verder gaat naar waterstof, voor waterstof heb je een paar dingen nodig. Zon en wind, stroom, water en een electrolyzer. Nou, die electrolyzers kun je bouwen, die passen heel goed in het systeem van Aruba. En daarmee denk ik dat Aruba aan de gebruikskant ook allerlei kansen heeft door te zeggen, we gebruiken die waterstof bijvoorbeeld voor de aandrijving van brandstofcellen die dan weer stroom maken voor de airconditioning. Of voor allerlei andere functies, de mobiliteit, de bussen, de taxis. Maar misschien ook op termijn de schepen en wellicht ook de vliegtuigen. We hebben het hier voor elkaar gekregen om de eerste Hudson Valley van Europa te worden. En een Hudson Valley is een regionaal economisch model. Waarbij we waterstof als de drager van het model gebruiken. Je moet je voorstellen, zo'n regio die is afgebakend. Ik neem bijvoorbeeld Aruba. Aruba, je bent duidelijk waar de grenzen zijn. Dat zijn de grenzen van het eiland. Op dat eiland zou je een Hudson Valley kunnen bouwen, net zoals wij dat hier doen. Waarbij je de productie van de waterstof, de logistiek, dus het transport en de opslag van de waterstof en het gebruik in één zone hebt. In het eiland, in ons geval hier in de provincies Groningen en Drenthe. En een Hudson Valley is dus een volledige nieuwe waardeketen waarbij duurzame energie wordt omgezet in waterstof en die dan eigenlijk zeg maar, de hele economie drives. Het is nu. Onze Hudson Valley is nu. We zijn 1 januari 2020 begonnen, we moeten nog 2 à 3 jaar door. En dus het is nu. De installaties worden nu gebouwd. De gebruikers worden nu geactiveerd. De auto's zijn er, de bussen. Noord-Nederland heeft bijvoorbeeld al 32 waterstofbussen rondrijden. Er rijden, ik denk, 60, 70, misschien wel 100 waterstofvoertuigen rond. We hebben veegmachines op waterstof. We hebben afvalvrachtwagens op waterstof. We hebben een wijk in Hogeveen die een waterstofwijk wordt, waarbij nieuwbouwhuizen worden omgebouwd naar waterstof. We willen ook graag dat we een datacenter ombouwen van zeg maar, stroom naar waterstof. We gaan walstroomvoorzieningen op waterstof doen. U heeft zeg maar, veel aanlanding van cruise ships. En die cruise ships liggen in de haven. En heel vaak laten ze hun motoren draaien om zeg maar, hun hotelfunctie te laten bedrijven. Dat zou je kunnen afschakelen, want die vervuiling is niet nodig. Als je een walstroomvoorziening hebt, die zet je naast het schip, die draait op waterstof en die waterstof die wordt omgezet in die voorziening in elektriciteit. Je brengt de stekker naar het schip, die duwt hem in en daarmee kan die motor uit en kan gewoon eigenlijk dat schip duurzaam worden bedreven zonder vervuiling. Want bij waterstof krijg je 2 afvalstoffen, een beetje warmte en water. Wij willen graag partner zijn. Ik denk dat we de kennis hebben, de competentie, maar het kan altijd alleen maar in een partnership. Als je niet kunt delen, kun je niet vermenigvuldigen. Wij moeten dat samen doen en we kunnen dat samen doen. En ik zou zeggen, ga voor de eerste Hudson Valley van de Caribbean. Jullie hebben alle kaarten in handen. We moeten natuurlijk alles goed uitwerken, goed detailleren, maar er is alles en we kunnen dat ook samen doen. Wij zijn heel blij dat we hier onze uitleg kunnen geven. We hebben dat samen georganiseerd met NL Works. NL Works is in feite een organisatie die probeert business te genereren met Nederlandse kennis in het buitenland. Maar dat gaat altijd wederkerig. Want het is niet alleen maar brengen, het is ook halen. Dus samen. En NL Works helpt ons daar ontzettend bij.